belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. We zijn hier in Scharlo bij de vertegenwoordiging van Nederland. Het gaat om de vertegenwoordiging van Nederland voor Curaçao, Aruba en Sint Maarten. We praten met Erwin Arkenbout, die als vertegenwoordiger bijna 4 jaar aan het roer van de vertegenwoordiging stond. We praten met hem over de afgelopen 4 jaar. Onder meer de commotie rond Coho, de coronapandemie en de rol die de vertegenwoordiging daarin heeft gespeeld. En natuurlijk de politieke ontwikkelingen van de afgelopen 4 jaar. Kijk naar het volgende afscheidsinterview van Erwin Arkenbout. Meneer Arkenbout, bijna 4 jaar als vertegenwoordiger van Nederland in Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Ik heb uit uw bericht op Facebook begrepen dat u het best moeilijk vindt om weg te gaan. Klopt dat? Nou, weet je, de uitdrukking mixed feelings is wel voor deze situatie uitgevonden. Ik bedoel, ik wist dat deze dag van afscheid wel een keer eraan zou komen. Mm-hmm. Dat is altijd bij dit soort benoemingen. Maar op het moment dat hij dichterbij komt, vind ik het echt lastig om te bedenken wat er met me gebeurt. Op het moment dat ik het vliegtuig instap naar Nederland. En dat komt al steeds naderbij, want ik ga heel veel mensen en heel veel dingen op dit eiland enorm missen. Waarom? Omdat ik in Curaçao, maar ook op Aruba en Sint Maarten, wel echt een ander leven heb geleid dan daarvoor, om het zo maar te zeggen. Je wordt eigenlijk een onderdeel van een gemeenschap, een nieuwe gemeenschap, die misschien niet helemaal onbekend voor me was. Maar je maakt hier ook gewoon vrienden. Ja. Je raakt toch een klein beetje meer betrokken dan op afstand mogelijk zou zijn geweest bij het wel en wee van de mensen hier. In de meest brede zin van het woord. Waar je graag wat mee wil doen en aan wil doen. Dus ja, je voelt je meer gecommitteerd eigenlijk aan de gemeenschap als geheel. En dan is het gewoon best lastig om daar afscheid van te nemen. Dus het is u heel erg bevallen in de afgelopen 4 jaar als vertegenwoordiger? Weet je, eigenlijk is het me heel erg bevallen. Dat moet ik zonder meer bevestigen. Niet alles was leuk. Maar ik ben gewoon, dat is heel simpel gezegd, heel erg dankbaar voor het feit dat ik hier 4 jaar heb mogen zijn. Bij uw eerste publieke praatje, eerste publieke speech als vertegenwoordiger, of u zou toen bijna vertegenwoordiger worden, zei u dat u heel veel zin had in de baan. En dat u ook veel wilde leren kennen over het culturele leven van de eilanden, van de bewoners en dergelijke. U kende al veel, maar nu heeft u er ook echt 4 jaar gewoond. Is dat gelukt? Kun je behalve als baan van tegenwoordiger ook nog heel veel in de samenleving leren kennen en leren ontdekken? Nou, dat was ook een beetje een ontdekkingstocht, om het zo maar te zeggen. Want je kunt ervoor kiezen om bij wijze van spreken vooral vanuit dit kantoor te opereren. En met een auto met geblindeerde... Met een auto met geblindeerde ruiten, inderdaad. En er zijn voorgangers van u geweest. Ik was daar niet bij, maar dat zou kunnen. Wij hebben er op een gegeven moment ook wel vrij nadrukkelijk voor gekozen om iets meer naar buiten toe te gaan. Bijvoorbeeld nadat de pandemie was uitgebroken en er ook wel behoefte was aan iemand die de boodschap vanuit Nederland kon overdragen. Maar zeker ook het afgelopen jaar hebben we er heel bewust voor gekozen om ook de vertegenwoordiging een gezicht te geven naar buiten toe. Ik doe dit overigens allemaal niet in mijn eentje, voor de duidelijkheid. We zien hier een heel team van medewerkers, ook op Aruba en op Sint Maarten, die daarbij helpt en zelf natuurlijk ook daarbij een actieve rol speelt. Maar ons is dat goed bevallen. We merken dat ook wel aan de reacties, bijvoorbeeld op social media, dat mensen dat zien en mensen lezen, dat mensen ook waarderen. Ik merk het ook wel aan de reacties van mensen die horen dat ik vertrek, dat men blij is dat die vertegenwoordiging wat zichtbaarder is geworden. Als u op straat loopt, wordt u aangesproken als vertegenwoordiger? Ja, dat gebeurt wel. Maar ik loop ook weer niet zo heel erg veel op straat. Of als u ergens gaat eten of naar de winkel gaat. Ja, dat gebeurt echt. Dat gebeurt echt. Ik had dat niet zo verwacht, eerlijk gezegd. Ik ben er ook niet naar op zoek, naar dat soort reacties, maar het gebeurt gewoon. U noemde net al de pandemie, hè? In de afgelopen 4 jaar, 2018, 2022, als je terugblikt, die pandemie is een heel groot onderwerp in die periode. Dat wisten we natuurlijk niet in 2018. Maar hoe heeft u het beleefd vanaf het moment dat duidelijk werd dat we in zeer bijzondere omstandigheden gingen leven? Ik vraag het ook omdat de vertegenwoordiging gekozen heeft een rol ook duidelijk te spelen hierin voor de hulp van de bevolking. Nou ja, weet je, hoe heb ik het beleefd? Als een avontuur, heel serieus avontuur. Wij met z'n allen overigens, we werden er allemaal op het eiland natuurlijk door overvallen. En op, wat was het, vrijdag 13 maart geloof ik, dat het werd afgekondigd, dat we hier ook dicht gingen.
zijn we echt een ander type operationele instelling geworden. Ja. Dat wisten we eigenlijk ook niet heel precies, want we hebben ook ontdekt wat we zouden kunnen betekenen. Er waren geen draaiboeken voor? Er waren niet echt draaiboeken voor. We zijn toen wel erg geholpen trouwens door het feit dat we vanaf de orkaan Irma op Sint Maarten natuurlijk wel serieuzer zijn gaan nadenken wat gebeurt er in geval van een natuurramp of een ramp als deze. Dus we waren al wel een beetje op weg om die organisatie vorm te geven, maar dit was absoluut iets nieuws. En het klopt, we hebben daar ook echt actief een rol in gespeeld. Natuurlijk in opdracht ook van onze broodheren en vrouwen in Den Haag. We doen hier niks op eigen doft, om het zo maar te zeggen. Maar we hebben wel aangegeven dat we een rol konden spelen. Ja. Dat hebben we dan ook vervolgens gedaan. En hoe heeft u dat ervaren? Ja, ook dat eigenlijk als buitengewoon dankbaar. Ja. Weet je, we hadden hier een goed team aan mensen die allemaal beseften dat dit iets unieks was. Waardoor we ook echt even niet meer moesten zeggen om 5 uur 's middags, de dag zit erop, we gaan lekker naar huis toe. Ik heb begrepen van medewerkers dat er lange werkdagen waren. Dat waren lange werkdagen, maar iedereen heeft het opgebracht. Dat waren 24/7 dagen en weken en eigenlijk maanden. Ja, die hebben ons opgeleverd dat we het nodige kunnen betekenen ten bate van de mensen hier, maar natuurlijk ook wederom op Aruba en Sint Maarten. Maar het ging om hele concrete hulp, hè? Sorry dat ik u onderbreek. Ja. De vertegenwoordiging heeft ook een rol gespeeld in gewoon te zorgen dat de mensen hun voedsel kregen en door konden gaan. Met dat was de insteek inderdaad, om concreet iets te gaan betekenen voor de mensen. We hebben er ook veel van geleerd. Hè? Juist ook misschien omdat die draaiboeken er allemaal niet tot in detail lagen, hebben we ongetwijfeld ook een paar dingen gedaan die we beter niet hadden kunnen doen of eerder hadden kunnen doen of noem maar op. Maar goed, wij kijken er met voldoening op terug. En nogmaals, dat we dankbaar zijn dat we voor de bevolking van deze eilanden wat hebben kunnen betekenen. Daar ging het om. Heeft u veel dankbaarheid teruggekregen of ook kritiek op de rol? Want kritiek is er altijd. Ja, kijk, we hebben geprobeerd de dingen te doen die goed waren voor de mensen. Ik ben ervan overtuigd dat bijvoorbeeld de voedselhulp die is terechtgekomen bij de mensen die toen in nood waren, dat daar absoluut erkentelijkheid en waardering en dankbaarheid voor was. We hebben natuurlijk ook wel wat andere geluiden opgevangen. Die hebben ons niet afgeleid van de taken die we hadden. Natuurlijk hebben we het wel vernomen, dat die kritiek er af en toe ook was. Dat had soms ook met de politiek te maken, soms ook een beetje met gebrek aan uitleg. Maar goed, op dat moment hadden we maar één doel voor ogen. Zorgen dat mensen die in diepe nood verkeerden, werden geholpen. En u reist, veel mensen konden natuurlijk niet veel reizen. U kon toch vanwege uw functie ook wat makkelijker naar Aruba en Sint Maarten gaan, de situatie vergelijken. Was dat heel anders? Nou, ik heb in die 2 jaar van de pandemie wel een stuk minder gereisd dan ik had gehoopt. De eerste 1,5 jaar die lukte heel aardig om ook het netwerk op Aruba en Sint Maarten op te bouwen en te behouden. Ik had er wel een soort van ritme voor afgesproken. Maar goed, vanaf de pandemie, zoals je weet, zat het eiland toch hier best op slot. Kon je ook niet weg. En natuurlijk op het moment dat we ook vaker gingen testen, was het ook niet altijd even makkelijk om weg te gaan. Er zaten ook altijd risico's aan. Dus we hebben ons toen altijd wel heel goed gebogen over de vraag, is het verantwoord om te gaan? Ja. Maar goed, dat vond ik dus ook wel jammer, dat minder vaak mogelijk was. Maar goed, we hebben ook ontdekt dat het via videoconferences ook heel best we hebben heel veel geleerd van de pandemie. Een paar dingen die ik nog met u wil bespreken. Ik kan me nog heel goed herinneren dat u werd geïntroduceerd. Henk Brons ging weg. U gaf een speech waarbij u aangaf heel blij te zijn met de functie. In mijn gevoel, een paar dagen later, komt er opeens een bericht dat Henk Brons te veel geld heeft gekregen en dat hij terug moet betalen. Dat is allemaal afgehandeld en ik ga u ook niet vragen naar een moreel oordeel erover. Maar wat denk je dan als vertegenwoordiger? Er wordt op me gelet? Of wat is dan je reactie als zoiets naar voren komt? Als je aan een functie als deze begint, dan weet je dat je onder een vergrootglas ligt. Dat geldt overigens niet alleen voor mij, dat geldt eigenlijk voor alle medewerkers hier. Het feit dat je werkt voor Nederland betekent ook dat je gewoon extra voorzichtig moet zijn in je handelen, in je gedrag, in de woorden die je gebruikt, in de gesprekken met de mensen of in media. Kijk, wat daar precies speelde op dat moment, dat wist ik eerlijk gezegd ook niet. Nou goed, wat je zegt, dat probleem is uiteindelijk opgelost. Maar ja, ik vind, it comes with the job. Dat is ook een stukje verantwoordelijkheid. Ik zit hier ook als een soort, als een boegbeeld. Ook het goede voorbeeld geven. Dus ja, we hechten natuurlijk gewoon heel erg aan dat mensen hier integer opereren en heel voorzichtig zijn met het geld wat we uitgeven. Nou, we hebben natuurlijk verkiezingen gehad begin vorig jaar. Toen ik hier kwam was het de regering van Eugène Ruggenaat. Een vriend van Nederland. Een vriend van Nederland. Zo zegt minister-president Rutte. Dus. Zo is het, dus dan zal het zeker waar zijn.
Nou, ik denk dat we met die regering gewoon goede contacten hadden. De toegankelijkheid was groot. Ze wisten ons te vinden, wij wisten hen te vinden. We konden makkelijk schakelen. Ik bedoel, het is ook, laten we zeggen, in ons beide voordeel dat die contacten makkelijk verlopen. Eigenlijk is het na het aantreden van de regering van de heer Pisas niet heel veel anders geworden. Dus het gevoel van, nou ja, weet je, we kunnen elkaar bereiken als het nodig is, dat is eigenlijk wel steeds blijven bestaan. Maar je investeert dan in contacten met een bepaalde regering en u zegt, er is niet heel veel veranderd, maar de houding van de regering Pisas was wel iets minder vriendelijk naar Nederland toe dan de houding van de regering Ruggenaat. Ja, maar dat doet op zichzelf niet af aan de noodzaak dat je elkaar wel moet zien te vinden. Je kunt in de media van alles over elkaar roepen, maar je moet toch met elkaar aan tafel zitten. Dat is dan vooral iets voor de politici uiteraard. Ik zal me er verder van houden, maar laten we zeggen, als je het als collegialiteit zou moeten bestempelen, dan hebben we ook met de huidige regering en haar leden eigenlijk in dat opzicht collegiale, zakelijke verhoudingen. We hebben een staatssecretaris gehad, meneer Raymond Knops, die van aanpakken wist. Hij kreeg daar veel applaus voor, maar soms ook kritiek. Ik kan me nog herinneren dat de vakbonden hier wel eventjes met de heer Knops wilden praten om te weten wat hij nu precies wilde. En daarna gaat hij weer naar Nederland en dan bent u zeg maar het aanspreekpunt. Hoe heeft u die periode ervaren? Nou ja, dat specifieke moment wat je net benoemde, dat was inderdaad wel een beetje spannend op dat moment. Hoewel we overigens ook wel berichten hadden dat de kans dat het echt uit de hand zou lopen of gemeen zou worden. Maar er was een manifestatie van vakbonden en die wilde Knops spreken en die gingen naar de vertegenwoordiging. Nou, weet je, dan is het grote voordeel dat je een staatssecretaris hebt. En ik denk dat dat overigens voor de huidige hetzelfde geldt. Weet je, die ook zegt van nou, kom maar door. Ja. Geef die boodschap maar. Ik ga die confrontatie of dat gesprek niet uit de weg. En dat hebben we hier ook op de patio van de vertegenwoordiging gevoerd. Dat was geen makkelijk gesprek. Dat was wantrouwen van de kant van de bonden die stukken kwamen overhandigen. Maar ik waardeer het ontzettend dat zo'n staatssecretaris dat doet. Volgens mij waarderen de gesprekspartners dat ook. En dan haal je wel de angel uit zo'n situatie in zekere zin. En wat kunt u daarover zeggen? Stonden jullie met z'n tweeën door de ruit te kijken van om hoeveel mensen het gaat en zullen we naar buiten gaan, ja of nee? Of? Geen moment. Kijk, we hadden vertrouwen in de instanties die daarop toezagen. De informatie die we daarover kregen leek ons alleszins betrouwbaar. We hebben ons geen moment bedreigd gevoeld. Natuurlijk hangt veel af van wat je op dat moment doet. Maar bijvoorbeeld de ontvankelijkheid van, joh, kom dan binnen. Kom vertellen wat je verhaal is, wat je zorgen zijn, wat het ongemak is. Ik denk dat dat ook heeft geholpen. Heeft u zich trouwens hier wel eens in de afgelopen 4 jaar onveilig gevoeld als vertegenwoordiger? Nou, in alle eerlijkheid nee. Het is wel zo dat, maar goed, dat geldt nu eenmaal voor functionarissen in posities die ik heb bekleed. Natuurlijk wel veiligheid vrij hoog op de prioriteitenlijst hebben staan. Dus dat betekent iets voor dit gebouw. Het betekent ook iets voor de woning waarin ik heb gewoond. Heeft ook iets betekend bijvoorbeeld voor die periode in de zomer van 2020 dat het inderdaad wat spannend leek te zijn, maar in alle eerlijkheid. Ik zou ergens ongeverfd hout willen hebben om dat op af te kloppen, want zo hoor je dat te doen, heb ik mij geen moment onveilig gevoeld op dit eiland. Want we hebben wat meegemaakt in de afgelopen 4 jaar. Het blijkt lang geleden, maar er is een auto in de brand gestoken, er zijn harde woorden gevallen. Het was geen revolutie, maar het was wel een boze menigte op straat. Het was absoluut geen fijne tijd voor het eiland. Het was een tijd van confrontaties. Mensen die tegen elkaar opstonden, misschien wel een beetje tegen elkaar werden opgezet gevallen. Dus nee, dat was geen fijne periode voor het land Curaçao. Waar ik mij overigens op dat moment kon voorstellen dat sommige mensen zich wel bedreigd voelen. We hadden het net over de regering van Eugène Ruggenaat. Die had op dat moment een hele moeilijke tijd. Zijn mensen opgezet tegen Nederland ook? Nou ja, kijk, wij volgen alle media hier op de voet. Omdat het gewoon hartstikke interessant is en belangrijk. Dat is een belangrijke taak van ons ook, dat wij dat soort ontwikkelingen volgen. Daarover ook rapporteren aan Nederland. Niet iedereen heeft een even positieve indruk van Nederland. En dat mag trouwens ook. We moeten natuurlijk nooit gaan proberen te voorkomen dat mensen zeggen wat ze op hun hart hebben. Ook al is dat kritisch over Nederland, over het optreden van Nederland. Ook het land Nederland is niet perfect. Ook het land Nederland doet niet alleen maar de goede dingen. Dan is het eigenlijk wel goed dat we die kritiek ook te horen krijgen. Ik heb liever dat de kritiek wordt geuit en voor ons hoorbaar, zichtbaar, merkbaar is. Dan dat mensen bij wijze van spreken in het geheim of onderling alleen maar klagen dat we dat niet horen. Maar kun je daar iets tegen doen? Nou ja, zorgen dat je boodschap goed overkomt. Wij
zijn natuurlijk ook in dat opzicht vooral een doorgeven van boodschappen. Zowel vanuit Den Haag in deze kant als vanuit Curaçao, Aruba en Sint Maarten naar Nederland. Die rol proberen we integer te spelen. Dus dat iedereen die een mening heeft of een opvatting die ook relevant is, weet dat als wij die boodschap opvangen, dat die op de juiste plek terechtkomt. Ja, dat is natuurlijk niet altijd een fijne boodschap, helaas. Ik sta daar in zekere zin betrekkelijk neutraal tegenover. Ik vind wel dat wij een boodschap hebben om met trots over te brengen. Daar wil ik zo nog even iets over vragen. Maar als u nou via de media die u leest of waarvan u te horen krijgt wat er in welke media wordt gezegd. Er is een politicus of een radiojournalist die continu kritiek heeft. Bent u dan iemand die hem opbelt of een appje stuurt van laten we eens even buiten de camera's met elkaar van gedachten? Dat is wel gebeurd, ja. Ja? Met wie? Ja, laat ik dat maar voor me houden, maar dat heeft... Maar met mensen waarvan wij het niet zouden verwachten? Nou, dat weet ik niet wat je verwachtingen daarover zijn. Ik vond het eigenlijk over het algemeen goede gesprekken. En nogmaals, weet je, ik kan die kritiek prima hebben. Die kon de toenmalige staatssecretaris trouwens ook prima hebben. Die is ook nooit de confrontatie uit de weg gegaan. Ja, ik kan me wel eens eraan storen, aan onterechte kritiek. Ik kan me er ook wel eens aan ergeren als die op een hele vervelende toon wordt geuit. Heel vaak komt dat niet voor. Maar laten we zeggen, die kritiek waarvan ik vond, daar zit onjuistheid in of gebrek aan de goede informatie. Nou, ik vind dat het mijn taak is en overigens ook de taak van mijn collega's die zich met communicatie bezighouden om te proberen dat recht te zetten. Coho, dat is een woord dat we ook ik leg er een nadruk in die ik er niet in wil leggen, maar het is een woord waar heel veel over gesproken is. Dat is natuurlijk ook mede ontstaan, onverwacht. Leningen vanuit Nederland, er is gesproken over een betere opbouw, betere samenwerking. Daar is heel veel kritiek op aan de ene kant en daar wordt door heel veel mensen reikhalzend naar uitgekeken. Als je het nu zo terugkijkt, is het goed in de markt gezet, Coho? Nou, ik ben blij dat je zegt dat er nog steeds mensen zijn die de reikhalzen naar uitkijken. Dat hoor ik, maar ik weet niet of dat zo is. Nou goed, weet je, dat weet ik eerlijk gezegd ook niet heel erg. Wat we natuurlijk wel vaststellen is dat het proces politiek wel heel erg moeilijk loopt. Ja. Voor een wetsvoorstel, voor een instrument waarvan we zeiden, in ieder geval vanuit Nederland. Dat moest snel. Dat moest snel, want het moest urgente problemen oplossen. En daarin zit natuurlijk wel een stukje teleurstelling. We weten... In het feit dat de regeringen van Curaçao, Aruba en Sint Maarten het niet sneller oppakken? Nou ja, eigenlijk wel. Maar dat is niet alleen zeg maar, aan die regeringen te wijten. Weet je, dat ligt misschien ook wel aan ons. Misschien hebben wij wel in de tijd de verkeerde instrumenten gekozen. Je weet het niet, maar laat ik dadelijk dit zeggen. Wat toen is gepresenteerd, eerst als Tje, later als Coho, heeft altijd de volle steun van de Tweede Kamer, van het parlement in Nederland gehad. Dus ik kan ook niet anders zeggen dan dat we de juiste route hebben gekozen. Alleen het probleem is dat we nu in de praktijk vaststellen dat de parlementen van de drie landen en ook de regering van de drie landen grote bezwaren hebben aangetekend. En dat we inderdaad nu in een proces zijn terechtgekomen in een tempo wat niet meer past eigenlijk bij de urgentie van de problematiek die we hadden willen oplossen. En moet je dan eigenlijk met iets anders komen? Of, ja, dat is niet aan u natuurlijk, maar ziet u het Coho nog verschijnen dit jaar? Kon ik maar in allerlei glazen bollen kijken om je het antwoord erop te geven. Kijk, we hebben in juni met de staatssecretaris en de 3 minister-presidenten om de tafel gezeten. Goed gesprek gevoerd op Aruba. Ja. Dat ging ook best wel in ieder geval duidelijk tegen duidelijk. En nog eens een keer de voordelen en de nadelen met elkaar besproken. Toen is afgesproken dat de 3 landen het op zich zouden nemen zonder dat de Coho al in de ijskast zou worden gezet of laat staan zou worden ingetrokken. Dat de 3 landen een voorstel zouden gaan opstellen wat voor hen wel acceptabel zou zijn en wat ook voor de staatssecretaris acceptabel zou zijn. Daar wachten we nu op. Ik heb begrepen van de Arubaanse minister-president dat er overleg is geweest de afgelopen week. En dat er vanuit wordt gegaan dat er een wetsvoorstel eind januari komt, eind augustus komt. En dat er volgende maand verder over gesproken wordt. Dat klinkt opeens heel positief. Ziet u het ook zo? Of? Nou, weet je, ik hoop het van harte in ieder geval. En dat contact is geweest, dat is toen ook in juni overigens wel besproken. Ja, dat gaat ook over technische bijstand. Ja. En natuurlijk ook dat je de grenzen van wat voor ieder acceptabel is even verkent.
Maar ja, ik hoop van harte vooral, het gaat mij eerlijk gezegd iets minder dan over het instrument. Coho is een instrument, dan om het doel, over de inhoud waar het eigenlijk over ging. En dat ging. is hulp aan de eilanden? Absoluut, daar ging het over. En samenwerking met de eilanden? En samenwerking. En weet je, het goede nieuws is dat ondanks al die discussies over de Coho, we wel zijn blijven samenwerken. Want die landspakketten, die worden dagelijks onder handen genomen. Er is dagelijks contact over tussen de autoriteiten van de landen en de tijdelijke werkorganisatie. Dus daar wordt nog steeds veel in. Dus er wordt dadelijk wel hulp gegeven, maar de Coho hoeft nog niet per se geïnstalleerd te worden? Laat ik het zo zeggen, dan moet ik heel erg op mijn woorden letten dat het ontbreken van de Coho niet in de weg heeft gestaan dat we zijn blijven samenwerken. Dat is op zich het goede nieuws. En samenwerken betekent ook investeringen van Nederland in de eilanden? Nou ja, zeker, hè, dat is wat we doen, want Coho heeft, ook al bestond het nog niet officieel, wel degelijk een budget meegekregen. Dus uit dat budget wordt nu geput, bijvoorbeeld om onderzoeken te betalen of deskundigen ter beschikking te stellen. Ja, dat proces is gewoon nog steeds gaande. En dan wil ik van u uw eerste reactie weten. Ik weet dat het voor u moeilijk is om altijd eerlijk te zijn, maar u vertrekt nu als vertegenwoordiger. Dan wordt er 2 jaar lang gewerkt aan Coho met alle goede intenties. En dan zit u bij de herdenking van Tula en dan hoort u van mevrouw Suze Amelia Reumer dat het Coho een instrument is voor rekolonisatie. Wat denkt u dan? Nou ja, dan gaan mijn wenkbrauwen net als nu een beetje fronsen, moet ik zeggen. Dat vind ik wel een hele vergaande stelling. Kijk, in de wetenschap wat de mensen van TWO samen met de collega's hier op de landen doen. TWO? De tijdelijke werkorganisatie, wat eigenlijk de voorloper van de Coho was bedoeld. Dan vind ik het heel erg ingewikkeld, maar mevrouw Reumer is een hele intelligente vrouw. Zij ziet misschien veel meer dingen dan ik. Om de gelijkenis te zien tussen de slavernij, dat afschuwelijke deel van ons verleden, en wat op deze hele collegiale, goede, productieve manier qua samenwerking tussen de landen plaatsvindt. Maar ik bedoel daarmee, op dit moment heeft mevrouw Amelia Reumer ze is geen minister, maar ze is wel namens Curaçao. Heeft ze gesproken met de parlementen van Nederland over slavernij. Ze spreekt nu op zo'n belangrijk moment. Denkt u dan niet, het gaat er nooit komen die Coho. Als er zo'n grote weerstand bij een bepaald deel is, dan kunnen we het maar beter op een andere manier doen. Daarom denk ik ook dat die bijeenkomst die we hadden in juni op Aruba ook heel juist was. Het goede moment. We konden niet anders dan constateren dat ook trouwens het Nederlandse parlement behoorlijk wat kanttekeningen had geplaatst bij het wetsvoorstel. Dus even los van wat mevrouw Reumer over dit onderwerp heeft gezegd, waren we natuurlijk sowieso al bezig om ons te heroriënteren op mogelijke alternatieven. Ja. Het doel blijft gelukkig nog steeds, de ogen blijven op de bal gericht zoals het ware, op het uitvoeren van die hervormingen. Dat is het allerbelangrijkste. En de bal is Coho of de bal zijn de hervormingen? Nou, Coho kan ook ingeruild worden. Wie weet waar de landen op uitkomen. Ik denk dat als je zo'n afspraak maakt, dat er ook een andere mogelijkheid dan de Coho zou kunnen zijn. Maar voorlopig is er nog steeds een wetsvoorstel wat pending is. Coho is nog steeds in het spel. Wat gaat u nu doen trouwens? Ik mag het niet vragen natuurlijk, maar heeft u al de pensioengerechtigde leeftijd bereikt of gaat u nog gewoon verder aan de slag? Ja, dat is wel inderdaad, nou, je bent niet de enige Oscar die de vraag heeft gesteld. Dus, ik moet dus toch inderdaad een beetje gaan letten op de rimpels in mijn gezicht. Want inderdaad, ik ga nog niet met pensioen. Gelukkig. Er moet nog steeds brood op de plank komen. Overigens een vraag die in alle openbaarheid kan worden beantwoord. Ik ga vanaf 1 september gewoon met iets anders verder. Niet op Curaçao? Niet op Curaçao, want ik ben een Haagse ambtenaar, dus ik ga terug naar Nederland. Ik krijg een hele mooie functie, vind ik, juridische adviesfunctie bij het ministerie van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. In de lijn met wat u ook al deed voor u? In feite wel. Ik ben vroeger ook advocaat geweest en rechter en wetgevingsjurist, dus gejurist. Dus ik ga in zekere zin back to my roots. Ik ben echt heel erg vereerd met de klus die ik daar mag gaan doen. En houdt dat nog een link met het Koninkrijk in, of niet? Ik vermoed het wel, want ik heb zomaar het vermoeden dat er nog wel wat ingewikkelde juridische vragen bij die 3 bewindslieden van BZK terechtkomen. En dan kunnen ze makkelijk onderwerp. Dan kunnen ze bij mij terecht, zeker. Dat begrijp ik. U noemde het zelf net al, ik zei het lacherig, gaat u met pensioen. Heeft u de foto's teruggekeken van 4 jaar geleden en nu bent u grijzer en ouder geworden? Absoluut, ja, zeker sadder en wiser. Nou nee, vooral wiser. Maar wat ik zei, ik ben absoluut heel erg dankbaar, want ik heb ook het gevoel dat je hier als mens ontzettend veel positieve ervaringen kunt opdoen.
dat is uitgekomen. Ik ben hier overigens niet in mijn eentje, ik ben hier samen met mijn echtgenote die dezelfde ervaring heeft. Weet je, je leert natuurlijk hier op dit eiland andere vaardigheden aanspreken. Ik heb hier dingen mogen doen die ik van tevoren nog nooit heb gedaan. Spreken met journalisten terwijl een camera loopt, dat is best eng als je dat nog nooit eerder hebt gedaan. Dus ja, weet je, ik vond het dus echt in dat opzicht een fantastische persoonlijke ervaring. Dus, en er is besloten dat u na 4 jaar ermee ophoudt, of is er aan u nog gevraagd van, wilt u nog 4 jaar eraan toevoegen? De realiteit is dat ik eigenlijk al in die reserve, in die verlengingstijd zit. Hè. Normaal is dit een aanstelling voor 3 jaar. Nou, ik zit hier dus bijna 4 jaar. Reken maar uit. Ik ben inderdaad gevraagd om wat langer te blijven. Maar niet een dubbele periode of als dat mogelijk is? Nou ja, kijk, weet je, er is nog weer een andere goede reden om weer terug te gaan. Ook mijn echtgenote heeft een baan in Den Haag. Die gaat zij weer oppakken. Dus de afspraak met haar werkgever willen we ook respecteren. Het is ook goed om na een x-aantal jaren weer vers bloed te laten stromen door de aderen van de vertegenwoordiging. Dus ik denk dat dit echt het goede moment is om vanuit deze functie afscheid te nemen van Curaçao. En u heeft uw opvolger al ontmoet en wegwijs gemaakt? Ik had gewenst dat ik daar ja tegen had kunnen zeggen op dat antwoord. Normaliter zou, laten we zeggen, de naam van die opvolger bekend kunnen zijn gemaakt. Helaas heeft de procedure nog geen opvolger opgeleverd. Vind ik vooral jammer voor de organisatie hier, want het is namelijk wel handig dat er iemand zit die leiding geeft aan deze organisatie, ook verantwoordelijkheid kan nemen. Er wordt keihard gewerkt in Den Haag om de juiste persoon op deze mooie plek te krijgen. Daar zullen we nog over geïnformeerd worden, neem ik aan. Absoluut. Ik wil u danken voor het interview en danken voor het werk dat u heeft geleverd als 4 jaar vertegenwoordiger op Curaçao, Aruba en Sint Maarten. Oscar, ik dank jou ontzettend hartelijk voor dit interview, ook voor de andere contacten die we hebben gehad. Dat geldt overigens ook voor andere leden van het Mediacorps, om het zo maar te zeggen. Ik waardeer ook heel erg de bijdrage die jij, via de extra ook op Facebook hebt gedaan. Ik vind het nog steeds een beetje jammer, hoewel je een hele goede opvolger hebt gehad, dat ik niet elke ochtend commentaar op Paradise FM heb mogen vernemen. Ja, dan hoeft u zelf de kranten niet te lezen, dat vinden mensen ideaal. Dat was in ieder geval een goede reden waarom ik hier altijd met een grote glimlach in de vertegenwoordiging binnenliep, 's ochtends. Dank u wel. Graag gedaan. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.